Ja, het grote ontspullen is begonnen. In deze video laten we zien hoe wij zoveel mogelijk spulletjes weg proberen te werken door te verkopen, weg te geven, kringloop of hoe we bepalen wat we nou wel houden. En onze verhuizer komt terug voor een tweede ronde om te kijken van nou hoeveel moet er nou echt mee en dan krijgen we nog offerte. Dus dat laten we in deze video zien. Dit is Op pad met Dennis en Nancy en zij emigreren naar Frankrijk. In deze serie nemen ze je mee op weg naar hun nieuwe leven. Met de camper, op zoek naar een plek in Frankrijk. Een huis met sheets en ruimte voor camperaars. Dit is hun avontuur en jij beleeft het mee in deze serie. We staan nu in onze mooie grote zolder. In deze zolder hebben wij alles gescheiden, tenminste alles gescheiden. We hebben alles van naar het midden gehaald. Zo moet je het eigenlijk zien, hè? Ja, we hebben eigenlijk alles achter de schotten. De schotten vandaan gehaald. En wat hebben we nou eigenlijk? Heel veel. Gruwelijk veel. Heel veel. Nou, de volgende stap is dan eigenlijk wat we dan gaan doen. Tenminste, daar is Nancy al volop mee bezig. Is eigenlijk van, oké, wat moet mee naar Frankrijk? Dus eigenlijk de opslag in bij ons. Ja. Wat hebben we echt niet meer nodig? Wat gaan we verkopen en wat gaan we doneren? Ja. En heel veel uitzoeken. Dus niet wat in dozen staat, gelijk de doos pakken en nee, gewoon doos weer openmaken. Wat zit erin? Ja. Uithalen en dan weer terugstoppen En wegwezen. wegwezen. Ja. Maar het is best wel veel eigenlijk. Ja. Wij hebben sessies gemaakt. We hebben een gedeelte van muziek, uitzoeken. We hebben een gedeelte dozen, uitzoeken. Dan hebben we een gedeelte wat moet echt nog weg. En we hebben een gedeelte gemaakt van wat blijft. Dus je kan zien, we hebben mooie padjes gemaakt, zodat het toch overzichtelijk is. Ja. En dat is alleen nog maar de zolder, hè? Ja, ja. Dus We hebben nog niet eens het huis gedaan, dus, want ja, dat... nou, de bedoeling is natuurlijk dat wij dus kamer voor kamer doen. Nou, we zijn begonnen met de zolder. Nou, als we het hele huis gedaan hebben, dan gaan we natuurlijk ook nog, tenminste, daar zijn we ook al mee bezig tegelijkertijd een beetje, de bedrijfshal, de garage, het schuur, magazijn, de schuur. de schuur, de tuinkamer. Ja. En dat gaan we allemaal zo in partjes doen. Dan laten we ook even een beetje zien hoe ver we nu zijn. Ja. En iets verderop in de video laten we ook zien hoe wij eigenlijk proberen om de dingen die we dus denken, nou, dat kunnen we misschien nog verkopen, op Koningsdag gaan verkopen. Klopt. En hier staan we in de garage. We hebben hier al heel veel opgeruimd. We zijn echt bezig geweest van wat gaat er weg, wat gaat er, wat blijft er. Mooie dozen gehaald. Zo hebben we een mooi doosje gehaald voor alle schroefjes. En alles wat hier nu nog op de tafel ligt, dat moet nog uitgezocht worden en hier op de grond. En dan is de garage eigenlijk klaar. Heeft me wel ongeveer een week gekost, maar dat is niet erg. Nou, en hier achter Nancy zie je een auto staan. En daar zijn we ook heel lang mee bezig geweest om, ja, ik zal even de camera draaien. Zo. Ja. Daar zijn we samen. Maar met die auto zijn we ook heel erg lang bezig geweest van wat doen we nou mee? Houden we hem nou? Gaat hij in de verkoop? Of gaat hij de stalling in en daarna op transport? Ja. Kan allemaal. Wij gaan denk ik toch proberen te verkopen. Ja. Met pijn in mijn hart, want ja. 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 Hij is geweldig. Ja, je kunt niet alles meenemen, zeggen wij altijd. Nee, maar goed. en we hebben er meerdere, dus het is een beetje overdreven om er zoveel mee te nemen. Dus ja, maar ja, een cabrio in Frankrijk is misschien wel leuk, maar toch, laten we gewoon eens kijken wat er gebeurt als we hem te koop aanbieden op Marktplaats. En Ja. we zien wel wat er gebeurt. Ja. Dus dat gaan we ook aan doen. Nou, hebben we hier achter nog wat fietsen staan, ja, die gaan natuurlijk ook mee. Ja, dus we hebben nog achter het hok nog wat dingetjes staan. En het magazijn zijn we al mee bezig nou, hè? Ja, dan gaan we jullie nu laten zien hoe ver het daar mee staat. Laat Dat even schiet ook al heel aardig op, moet ik zeggen. Ja, maar er zitten weer meer spulletjes bij die we weg gaan geven ook, denk ik. En dan komen we hier in het magazijn. Alles wat hier staat, echt alles, dat wordt allemaal verkocht of gedoneerd. Er zijn toevallig komen er wel vandaag al mensen die komen al wat dingen ophalen. Maar het lijkt weinig, maar er zitten heel veel dingen in dozen, dus ja. En dan hebben we ook nog een gedeelte wat blijft. Dat hebben we aan de andere kant gezet. En dan hebben we nog een gedeelte wat ook nog uitgezocht moet worden. Dus ja, we zijn nog wel even bezig. Maar als dit weg is, dan schiet het er al aardig op. Ja, nou we dan toch hier staan. Waarom
ons spullen. Want ik denk dat iedereen die gaat verhuizen of gaat emigreren naar een ander land, die denkt ook van, moet ik nou eigenlijk wel alles meenemen? En in ons geval is het zo, wij weten nog niet eens waar we terecht gaan komen, want we hebben nog niks gekocht, nog niet eens iets gekeken. Nee. Dus wij willen eigenlijk proberen om alleen het essentiële wat we echt denken van, nou dat gaan we houden, ja, dat houden we dus. En dat gaat ook in de opslag. Al het andere gaan we kijken van, joh, is het nog iets waard? Want soms is het helemaal niks en dan gooien we het gewoon weg. Ja. Of We doneren het aan kringloop of aan mensen die het gewoon gratis komen ophalen. nou, dat. En het is dus binnenkort Koningsdag, dus als jullie deze video zien is het al geweest. Straks zal ik hem laten zien, want verderop in de video laten we dat zien. Gaan we dus ook nog een garage sale houden. Eigenlijk van, joh, komen er überhaupt mensen op af en kunnen we misschien iets zo nog verkopen? En wat er dan overblijft, dat kan alsnog naar de kringloop toe of de kliko in natuurlijk. Dat kan altijd nog. Ja. Maar de truc is een beetje om zo min mogelijk mee te nemen. Want dat scheelt en verhuiskosten en opslagkosten in ons geval. En daarom komt Matthijs van Strang Verhuizers. Die komt na de verkoop nog even langs om een nieuwe inventarisatie te maken van wat er nou eigenlijk meegaat en niet meegaat. En dat laten we ook nog zien. Achter me hebben we al een selectie kunnen maken van wat al uitgezocht is. En dit gaat dus mee. Dit is een beetje gerelateerd aan onze camper. En een beetje gerelateerd aan eigenlijk de dingetjes die we gewoon ook in een schuur kunnen neerleggen of wat dingetjes kunnen doen. En nee, niet schrikken. Die doet het niet meer. Dat is gewoon een heel oud reliquie van mijn opa. En die is helemaal onklaargemaakt. Maar ik wil er eigenlijk geen afstand van doen. Hoe stom het ook is. Maar dat zullen denk ik wel meer mensen hebben dat sommige dingen kun je gewoon geen afscheid van nemen en die gaan dan gewoon mee. Ja, en daar zijn al een beetje voorbereiden. Dit is onze werkplaats van het werk natuurlijk. En dat is allemaal verkocht trouwens. Dus we hebben de zaak ook verkocht. De Wrap Factory bijvoorbeeld gaat naar een bedrijf in Os. En Stickerland, zeg maar, dus waar we de stickers maken, dat is verkocht aan een bedrijf in Renswoude. Maar die moeten we nog ingeleren. Dus dat gaat nog een heel discussie worden en een heel ding worden. Want al deze machines en onze werkwijze moeten wij gaan leren aan nieuwe mensen. En zodra ze kunnen, dan nemen hun dit mee. Dus dit is eigenlijk voor ons, het machinepark en de bureaus en dat soort dingen, is voor ons niet een issue om mee te nemen gelukkig. Dat is allemaal verkocht en gaat allemaal naar een nieuwe eigenaar toe. Maar ondertussen zijn we dus wel bezig met alvast wat dingetjes hier naartoe te zetten. Het is nu zondag, 26 april. Morgen is dus Koningsdag en dat is eigenlijk wel een hele mooie gelegenheid om hier wat dingetjes neer te zetten en eigenlijk de overbodige spulletjes te koop aan te bieden. En dat gaan we dus proberen en dat wordt het volgende stukje in deze video. En dan zie je dit zo en dan denk je, wat hebben wij toch? Oké, wat hebben wij dan toch? Wat hebben we er toch veel verzameld in de loop van de jaren eigenlijk. Hè? En dan zeggen ze wel van, joh, waarom moet je zoveel verzamelen? Ja, sommige mensen doen dat. Ik ben er één van. En dan denk je, ja, je hebt heel veel plek. En dan heb ik eigenlijk gewoon heel erg veel zooi. Als je al kijkt hier. CD's, ja, we hebben ze nog. Bakken vol. Of wat dacht je van hoe ik heb leren muziek spelen? Al mijn oude muziekboeken. En dat zijn er echt heel erg veel. Maar ook, ja, ik gooi niks weg. Dat zijn bijvoorbeeld surround setjes, hè. Dus die Denon setjes die ik nog heb. En die heb ik... kikkerbuis van Duinruil. Wat heb jij? Mijn cd'tje van de kikkerbuis van Duinruil. Toen was ik, hoe oud was ik denk ik? Ik denk een jaar of 8. En nog hebben. Ja, inderdaad. Geweldig. Ja, en het oud thuisstel. Bijvoorbeeld hier de polijsmachine van de vloer hier. Ja, waarom niet? Er zit van alles tussen, hè. Een buggy voor de hond. Dit is een parkeervakstrepenmaker machine dingetje, iets. Ja, ik weet niet hoe je het dan moet noemen, Nancy. Je lacht wel. We hebben zoveel spulletjes hier liggen, ondertussen. Oh, hier, LP's. Ook nog. Ja, en dat gaan we dus nou even allemaal lekker goed leggen, uitstallen. Het is pas zondagmiddag, maar ja, we willen het toch alvast een beetje voor elkaar hebben dat het allemaal een beetje staat. En ja, de plek is goed genoeg om alles in te gooien. Dus dit is dus onze manier van ontspullen tot nu toe.
het zit er weer op. Wat een dag. We begonnen om 12 uur. Er stonden gewoon mensen te wachten. Echt ongelooflijk. Ze wilden alles hebben. En nou gaan wij eventjes De microfoon heb ik om. lekker... Ja, wat is het ook weer? Ik weet al niet meer hoe het heette. Maar in ieder geval iets lekkers eten. Heel lekker. Even bijkomen van We een gaan drukke even dag. bijkomen van een drukke dag. Er is best wel wat de deur gegaan eigenlijk. We hebben best wel wat dingetjes kunnen verkopen. Zeker. We blijven ook nog natuurlijk met een hele hoop dingetjes over. En dat gaan we morgen lekker scheiden. En dan gaan we kijken wat gedoneerd gaat worden. Wat Zo is naar de het. kringloop gaat. En wat misschien mensen nog gewoon lekker kunnen afhalen. We weten het nog niet. Nee. We zullen het zien. Dus we gaan het zien. Zo, zeker weten, we gaan het zien. En dan komt woensdag, dat laat ik ook zien in deze video. Dan komt Matthijs langs van de verhuizer. En die gaat dan een herinventarisage maken en laten even zien hoe dat in zijn werk gaat. Zometeen een gesprek met Matthijs. En Matthijs die werkt bij Eduard Strang. En die gaat ons verhuizen. Tenminste, Matthijs niet, maar Matthijs gaat praten over wat we hebben, wat we meenemen en hoe we dat allemaal gaan bewerkstelligen. Hij is al een keertje eerder hier geweest om een grove indicatie te maken en het blijkt daarbij best wel veel spulletjes te hebben die we mee gaan nemen. Eigenlijk best wel heel veel, maar er komt bij ook een huis en een bedrijf natuurlijk. En het moet in de opslag, dus hij wil echt een goed beeld hebben. Nou, ondertussen hebben we dus de verkoop gehad van de Koningsdag. Nou, dat heb je net kunnen zien een stukje. En we hebben best wel wat dingetjes de deuren kunnen doen daardoor. En dat scheelt meteen een hele hoop natuurlijk in wat we mee moeten gaan nemen en wat er opgeslagen moet worden. Dus we hadden een afspraak gemaakt met hem dat hij zou terugkomen. Om nog een keer te kijken van, joh, klopt nog een beetje wat ik in de gedachte had. En klopt toch verder nog wel. Dus hij gaat zo meteen hier komen. Dan gaan we even wat dingetjes uitleggen. En dan gaat je met Nancy, en misschien met mij ook, weet niet, gaat je even nog een keer een rondje maken. En ja, in de hoop dus dat hij... we weten dan precies wat er gaat gebeuren, wat je mee moet nemen en dan gaan we even hele precieze afspraken maken. Nou, je hebt een rondje gehad. En, is het anders? Ja. Ja? Oh, Nou, ik merk, jullie willen het echt oprecht ook goed doen. En ik zie dat jullie zijn perfectionistisch. En jullie hebben daar... zij. Ja. Nou, valt Nee, maar- mee. Nee, dat is een compliment. Ja, dank Je je wel. wilt het allemaal goed regelen. Ja, ja. En dat is, ja, ik vind dat altijd heel erg fijn. Ik heb dat net ook al gezegd. Mensen die het goed willen doen, daar weet ik ook altijd één ding van. Die verhuizing gaat gewoon ook echt goed lopen. Nou, Want je ik hebt ben gewoon... zo zenuwachtig. Ja, Maar je maakt je dan druk om nu nog alleen maar details. Want je zegt, de zolder moet helemaal opgeruimd worden. Ik kom op de zolder en denk, waar moet dan opgeruimd worden? Het is echt een stuk van een vierkante meter, waarvan ik denk, jij gaat alles meenemen. Ja. ja, grote kans. ja, dat En dan- klopt. Nee, maar ik kan echt zeggen dat jullie het heel goed hebben voorbereid. Nou, hebben we toch Hey, en dan zijn we nog, we zijn ver van tevoren, maar ik denk dat wij, dat geeft ons heel veel rust om het juist rustig aan te doen. Ik vind het heel slim, want je gaat dan zeker door dingen in stukjes te hakken. En dat hebben jullie gedaan, is Ja. heel overzichtelijk. Waar je je nu druk om maakt, zijn echt de kleinste details. Oké. Daar zijn we heel goed in. Ik moet gewoon rustig blijven dan. Het gaat helemaal goed komen. En voordat jullie weggaan, eventjes met de break, ga je de laatste dingen, en dat doe je van puur voor jezelf, ga je even opruimen. Ja? En dan, jij vindt futiliteit, ik vind het verstandig dat gebeurt. Ja. Maar dan ga je gewoon dadelijk ook even weg en hoef je daar niet meer over na te denken. Dat vind ik ook. Dat En gewoon op goed de dag van de voorbereid. verhuizing zullen er best nog wat dingetjes
even veranderen. Dat Ja, maar daar werken we nou naartoe. Hè? Dus ik ben lang blij dat ik ben heel blij met jullie gekozen. Hè? We hebben al gezegd in de vorige video ook, het gaat om gevoel. Nou, dat gevoel is er, dat is heel belangrijk. En ik ben echt heel blij dat je gewoon weer de tweede keer bent gekomen. Ja. Juist om dat soort dingen te doen. Nou, als iets nog niet helemaal duidelijk is, en dat was vorige keer ook, heb ik ook afgesproken, joh, laat mij nog een keertje langskomen. Dan krijg je van mij nu de bevestiging dat je het hartstikke goed gedaan hebt. Zo fijn dan. Ja, maar ik kan ook zien van, gaat dit de goede kant op? Of, dat betekent ook in dit geval dat ik dan even ga kijken, wat voor consequenties heeft dat? Daar kom ik nog even op terug. En het is ook voor mij een dubbele check dat ik het niet te veel heb opgeschreven of te weinig. En dan denk ik, dit is ook wel fijn. Ben ik sneller rondgelopen dan de eerste keer. De eerste keer heb ik echt heel veel dingen gedaan. We wisten ook nu echt van... Ja, maar nu het verschil bekijken. Hè? Nu kan ik gewoon het verschil zien. Dat doe ik op een andere manier. En dan hoef ik niet helemaal in detail te doen. Dat is wel lekker. Ja. Maar als ik gewoon zie hoe, want dat hebben we vorige keer al gezegd, er werkt ruimte voor ruimte af. Want dat is de grootste valkuil, dat je mensen op verschillende plekken gaan werken en dan raak je het overzicht kwijt. Je hebt het gewoon heel goed gedaan. Systematisch. We mogen trots zijn op onszelf. Nou al, hè? We moeten nog weg, hè? Dus dat gaat helemaal... Nee, maar dat vind ik heel top. Ik ben heel benieuwd waar we uit gaan komen straks. Ik moet ook eerlijk zeggen, doordat het allemaal wel verspreid is, vind ik dit ook even lastig om te zeggen wat is nu. Dat snap ik. Ik kom daar volgende week even op terug. Is goed. Ja, prima. Ik ben benieuwd. En dan gaan we verder even plannen. Dan ga ik je binnenkort weer zien. Nou, dat was wel weer een heerlijke, drukke, maar ook leuke, gezellige, ik wou wel zo zeggen, meeting eigenlijk weer eventjes met Strang hebben we. Ja, het was echt wel fijn om te weten van, we hebben het allemaal goed gedaan en we zijn goed bezig, zou ik zo zeggen. En dat geeft rust. Heel veel rust Want geeft het. toch verhuizen is best wel stressvol en wij zijn helemaal nieuw erin. Maar wij zijn ook een beetje perfectionisten zoals je zei. Ja. En dat klopt ook wel. En daardoor heb je toch wel meer het gevoel van, doe ik het wel goed en zo. Maar En ik twijfelde heel erg van, god, heb ik het wel allemaal goed gedaan, weet je? En zoals we nu bezig zijn, zo gaan we gewoon verder. we hebben genoeg ontspuld, zeg maar. Ja, hè? inderdaad. En we hebben ook met hem afgesproken wat er nou overblijft en wat we niet weg willen gooien, maar dat kunnen we dan doneren. Dat gaat via hun. Ja. Daar plakken we een sticker op en dan nemen ze het wel mee, maar het wordt niet opgeslagen. En dan wordt het gewoon gedoneerd voor een goed doel. En dat vind ik eigenlijk ook wel fijn. Vind ik ook. Ja. Ja. Dus, dat neemt weg. We gaan nu nog een heel kleine discussie voeren over de premie van de verzekering. Uiteraard wordt alles netjes verzekerd, maar we gaan even kijken van hoe we het beste kunnen aanpakken en wat er allemaal verzekerd moet worden en voor welke bedragen dat moet zijn. Ja, en hij gaat kijken natuurlijk ook nog, wat wilde ik zeggen, van is er nou echt een groot verschil geweest tussen de eerste keer en de tweede keer? Ja, maar dat vond ik persoonlijk. Maar daar ben ik wel, heel nieuwsgierig naar. Dus we gaan met hun in zee, dat is in ieder geval geregeld. Ja. Dan is dat stukje kunnen we afvinken. Dan zijn we daar klaar mee. Het voelt ook heel erg goed. Ja, voelt goed. Het is wel fijn. Kijk, er moet heel veel gebeuren natuurlijk. Er moet heel veel geregeld worden. Dit is geregeld. Wat we nu gaan doen, de volgende stappen zijn eigenlijk, we gaan ons bedrijf overdragen aan de nieuwe eigenaren. Ja. Dat gaat de komende periode gebeuren. Als we dan maar klaar zijn, dan gaan we de camper pakken. En dan gaan we reizen. Dan gaan we reizen om te kijken van waar gaan wij nou wel wonen. Ja, wel heel spannend. Geen idee. Maar in ieder geval, we weten in ieder geval dat het dan dat deel geregeld is, hoef ik me daar geen zorgen om te maken. En als we dan weer terugkomen, want we komen dan toch uiteraard weer terug. En dan gaan we verder mee inpakken. En dan gaan we verder mee inpakken. Maar dat zien jullie dan ook weer, hè? Dat wou ik net zeggen. Ja, dat zien jullie dan weer. Dus deze video is denk ik wel heel goed duidelijk geworden dat ons spullen echt wel werkt. En dat het een fijn gevoel geeft dat het is gelukt. Ja, ik ben eigenlijk heel erg blij. Ja, ik ben super blij, hè? En we gaan kijken dan, oké, wat worden dan onze volgende stappen? Nou, dat ga je natuurlijk allemaal zien. We gaan op zoek naar een huis. We gaan kijken hoe dan de details werken. Als we iets vinden, dan gaan we natuurlijk weer heel veel verder Laten we jullie met ook die allemaal stappen. weten, hè? Maar de hele zoektocht, dat gaat er allemaal aankomen. Ja. Dus abonneer je als je helemaal niks wil missen. Nee. En kijk hierboven naar een volgende video uit deze serie. Ja. Ja, toch? Je hebt het weer helemaal goed gezegd. Kan het wel. Ja. Hey, groetjes dan. Doei doei. Doei.